Belangrijke spelers op de valutamarkt zijn de handelsbanken, de deviezenbanken, de wisselkantoren en de centrale bank. Laatstgenoemde concentreert zich echter meer op het monetair beleid, met name de SRD's. Dit zei de governor van de centrale bank, Glenn Gersie, gisteren op een persconferentie na afloop van het eendaagse seminar. Volgens Gersie gaat de moederbank na of de SRD beschikbaar zijn, hoe groot de liquiditeitenmassa is en of deze verkrapt of verruimd moet worden. De governor zei verder dat het platform waarbij banken, het bedrijfsleven en wisselkantoren aan een tafel zitten om de plooien plat te strijken, zeer goed werkt. Van belang is dat wanneer we de afspraken gemaakt hebben, dat wij ze ook nakomen. We gaan met elkaar om als partners, want zo hoort dat. In het seminar vandaag is dat ook tot uitdrukking gebracht. En ik ga zo meteen ook mijn partners hier aan de tafel vragen om hun eigen visie te geven, om een bijdrage te leveren. Maar laat me dit nog even zeggen, heel erg content ben ik met het feit dus dat vandaag tijdens het seminar door verschillende sprekers is aangehaald dat wij het samen moeten doen en dat het gaat om een gemeenschappelijk doel. Het is mooi uitgedrukt met het met de benaming, het is een collectieve benadering, het is een collectief goed dat wij gaan presenteren aan onze eigen Surinaamse gemeenschap en dat collectieve goed is stabiliteit. Met de missie van stabiliteit verwacht Gersie dat 2017 prettig aangevangen zal worden en zeer waarschijnlijk een goed jaar wordt. Jim Boussaid, voorzitter van de Vereniging van Bankiers, gaf aan dat de rode draad tijdens het seminar was dat er een betere orde moet komen op de valutamarkt. Volgens hem is er daarom consensus bereikt over het feit dat stabiliteit een collectief goed is. Wij denken dat marktordening een eerste positief effect gaat hebben, namelijk een lagere wisselkoers, omdat dat speculatief gedeelte eruit gaat als er een open communicatie is, dan weet ieder waar hij of zij aan toe is. En dat verlaagt de onzekerheid en daardoor de speculatie. Er is ook aangegeven dat er nog meer moet gebeuren, met name op macro-economisch gebied. Dat er het beleid gericht op stabilisatie van de economie, dat door moet gaan. Omdat dat eigenlijk het belangrijkste is om de wisselkoers te stabiliseren. Marktordening is een noodzakelijke voorwaarde, geen voldoende voorwaarde. Er moet eraan gewerkt worden dus dat alle voorwaarden is voldaan, waardoor de koers stabiel blijft. Ik wil eigenlijk specifiek gaan dat de ordening niet een taak is van de centrale bank of van de wisselkantoor of van de banken in dit geval, maar dat het een taak is van ieder. Want het publiek moet ook zo'n gedrag gaan vertonen dat ze de juiste kantoren bezoeken om hun gelden te wisselen. We weten dat wij kampen met de informele markt en dat iedereen eigenlijk een wisselkantoor wil zijn. Wij roepen als cambiohouders, wisselkantoren, dat men de uitsluiten naar de officiële cambio's en banken moeten gaan om gelden te wisselen. Alleen zo kan je een bijdrage leveren om de broodnodige valuta's die we nodig hebben om de importen te kunnen dekken, dat we die kunnen gebruiken, regelmatig kunnen gebruiken en dat wij met z'n allen kunnen zorgen dat wij daarmee inderdaad een stabiele koers kunnen halen dan wel een lagere koers. Een lagere koers betekent volgens Remy Bailal, voorzitter van de Vereniging van Cambiohouders, dat de huishoudkosten ook minder zullen worden. Bailal zegt dat in het platform gevraagd is dat het bedrijfsleven geen druk uitoefent op de valutamarkt, waardoor er rust zal komen. Aldus Remy Bailal, voorzitter van de Vereniging van Cambiohouders, gisteren op de gezamenlijke persconferentie van de Centrale Bank.